Goeie. In essentie wat ik neervergeten zal. Dat is een probleem en dat zullen we nog eens goed bekijken. Vaak uitsprutsen toch haar in de politiek beweging de leur van D66. Kooltrui, piepje in de moelen en een whisky in de hand. Tuurlijk, ik chargeer. Maar doen we in D66 de meesten die het gewoon manifesteren, maar net absoluut altijd vjochters wieren. Lang van stof en ze wisten en weten nog alles beter dan een oor. Er zit altijd wel een golfbeweging in D66. Dat leidt hem dan onder de vastjochters. De politiek in Nederland valt en stiert namelijk net maar de meesten wat die kennen, maar in hoe ze als figuur binnen en wat de meesten daarvan vinden. Hans van Mierlo, Jan Terlouw en in mindere mate Alexander Pechtold en Sigrid Kaag. Ze wonen, zijn ze dat ze alles nog eens een keer beschermd wonen en dan verleren ze alles weer. Zijn vastjochter wie ik zeer de groot. Hij weet er nog altijd in wat zijn. Hij zei net dat ze nog eens een keer beschermd wonen, maar dat de boeren de helft van de veestapel en haarzelfs verkeepje moesten. Dat wie savreed, we griezen ervan. Dus de partij donderen weer in elkaar. Maar die ook zo fatsoenlijke en aardige Rob Jetten, die had ze weer onder de top geholpen. En omdat die Jetten net een flatermeidje die het hadden zeker hier in Friesland zo vaak de kopkosten had. We zullen het nog wel eens bekijken. Nog zeker net, omdat ze nog wel wat aan matten, maar ik omdat het vorige kabinet neer oordien had, dan zeggen ze dat het nog eens bestuur worden zo, omdat ze net wisten hoe het moest. Twee keer waarom als D66 moeten haar zelf stappen met net lullen, maar dwaan. Maar wij Friesen, wij moeten ik wat doen. Wij maken net alles wat D66 toch dagelijks op de strontbulten smieten. Die de groot, die ben we echt wel oud. Maar politiek is besturen en bestuurd worden. En beide hadden volle te besturen. Friesland had, ze had blikken niet in, geen verlet van een puur Friese vertegenwoordiger. Friesland had verlet van in alle partijen zittende Friesen die de discussie in een landelijk jasje vieren, waarbij ze likwijls goed de eigen ervaring van en in Friesland meenemen kennen.